Ondernemers in het centrum van Nijmegen krijgen hun eigen fonds van waaruit evenementen en marketing betaald gaan worden. Het initiatief is genomen door het Huis voor de Binnenstad, een groep van Nijmeegse ondernemersverenigingen, en wordt gefaciliteerd door de gemeente. Volgens wethouder Monique Esselbrugge heeft de gemeente samen met de ondernemers gekeken naar de beste manier om dit fonds te vullen. In de afgelopen anderhalf jaar hebben we met elkaar gekeken, met het Huis van de Binnenstad en hier ambtelijk, van hoe kun je dat het beste inrichten. En wij willen dat graag faciliteren en wat we nu doen is een gebiedsgerichte reclameheffing per 1 januari invoeren. Mits de raad dit nog vaststelt, en dat zal in november gebeuren, ga ik vanuit. En dan kunnen we vanaf 1 januari een reclameheffing doen in de binnenstad. En dat is dan ook waarmee het binnenstadsfonds gevuld gaat worden. Naast evenementen kan het fonds ook uitkomst bieden voor seizoensgebonden aankleding van het centrum. Nu gebeurt dit nog op onevenredige wijze. En met dat binnenstadsfonds kan het Huis van de Binnenstad de bekende kerstverlichting bijvoorbeeld gaan ophangen. Dat gebeurt nu ook elk jaar, maar dat is vanuit de vrijwillige bijdrage. En dat doen ook ondernemers niet aan mee, die er wel van profiteren. En dus is zo'n binnenstadsfonds met een reclameheffing voor alle ondernemers in de binnenstad veel eerlijker. Iedereen gaat meebetalen na draagkracht, want de belasting wordt geheven en gekoppeld aan de WOS-waarde. En de allergrootste ondernemers zullen maximaal 1.000 euro betalen en dat valt volgens mij hartstikke mee. Volgens Esselbrugge kan het door de gemeente gefaciliteerde fonds uiteindelijk leiden tot een bedrijfsinvesteringszone. Het is een bescheiden begin wat mij betreft. Want ik hoop dat dit een opstap is, een periode is met het binnenstadsfonds wat zich uitbreidt naar een bedrijfsinvesteringszone. Dan hoef je geen reclameheffing meer te doen, maar gaan bedrijven echt uit zichzelf investeren in hun binnenstad. De raad zal op 7 november over het plan stemmen. Als het voorstel wordt aangenomen, zal de belasting vanaf januari geheven worden.